Het is 1991. Het jaar dat Amerika bij Operation Desert Storm Saddam Hussein verdroot uit Kuwait. De Magnum op de ijsmet lanceren wordt en het on te slepen is. En het jaar dat R.E.M. in de hele wereld terugbrengt met Losing My Religion. Maar 1991 is ook het jaar van oud-Iersploeg Vesuvius uit Elslo. Op Tweede Kriesdij stellen ze het wassenbeeld van Gorbachev bij Madame Tussauds. De stunt wordt wraadnijs en helpt zelfs CNN en kranten in Japan en Korea. Het gemak, dat verwacht je in zo'n soort museum niet. En tenminste niet hoe ze zichzelf profileren natuurlijk. Best groot en best wel. En aan het gemak dat je een pop oppakken en naar buiten lopen, want zo was het gewoon. Dit verhaal hing het van toevalligheden om elkaar. In de dagen vakcrist zitten de vrijgezelle jongbazen van Vesuvius bij elkaar in Club Honk. De brainstormen over een oud-Ierstunt. Er worden heel wat flesjes bier doppen. En het gesprek komt op de Russische leider Gorbachev. De man die de wraad ons zijn voeten kreeg met perestroika en glasnost. Onduidelijk is waar het als eerste opperen. Maar ineens komt het idee op tafel om het wassenbeeld van Gorbachev uit Madame Tussauds in Amsterdam te stellen. Een paar dagen later, op 24 december, gingen 4 leden in Amsterdam op inspectie om uit te vinden dat de stunt koersverslag in had. Maar de eerste conclusie is negatief. We waren helemaal rond geweest en nou ja, op een gegeven moment stond hij daar in het museum en we zeiden, nou, dat is onmogelijk. Onmogelijk. Teleurgesteld verlieten ze Madame Tussauds. Maar dan kreeg Ian toch spiet dat er net met het wassenbeeld van Tina Turner op de foto gaan is. En dus gaat het zelfskip weer om. En toen ontdekte een van ons, die ontdekte dus de nooduitgang. En die deed de deur los. Maar er zat geen klink achter. Dus die naar beneden. En dat was uiteindelijk de uitgang waar je langs kon. Het is Tweede Kriesdij, Jelwij de Moon. Had Jan Roelof, Aldert en 5 andere Vesuviusleden bij haar een strijdplan op de Dam arriveren. Elk had zijn eigen taak. Er stond één die stond buiten, bij de nooduitgang, buiten. Zeg maar in de Kalverstraat. Want je moet niet vergeten, die bus die stond in een straatje verderop en was in een bocht als het ware. Dus even verderop stond er weer een van onze jongens om onze chauffeur in te zijn. Door de 4 leden gingen wij de eerste groep bezoekers van die dij naar binnen. 2 bleven bij de groep die met de rondleiding begint. Door de 2, Jan, Roelof en Aldert, sprinten naar boppen naar het beeld van Gorbachev. Ja, er zit een hele lange pen van deze been waar hij zei. Maar we kregen van mij eerst ook niet los of zo. Jawel. En Aldert met tillen, totdat hij op een gegeven moment loskoot, zeg maar. Toen hebben we zo tussen ons in, zeg maar, ja, gewoon in de arm. En hup naar de nooduitgang en up naar beneden. Maar bij de nooduitgang stokt het, want de boetenploeg stiet nog net klaar. We zouden 3 klappen geven op de deur. Ten teken nou ja, dat wij in ieder geval daarachter stonden. En ten teken dat de bus ingezeind kon worden. Nou ja, maar die jongens die waren er nog helemaal niet op verdacht natuurlijk, want dat duurt natuurlijk een eeuwigheid. En die jongen die dan in de bus zat, die zat maar zijn bakje koffie en zijn banaantje en weet ik wat allemaal. En dan eindelijk. Elke keer is die boeten klaar, Gorbachev kan afvierd worden. De reis gaat door de Kalverstritten naar het busje. Maar geen één voorbijganger zucht er vreemd van op dat een wassenbeeld meenaam wordt. Toen waren we op een gegeven moment dat beeld in de bus. En toen kwam er op de chauffeur aan natuurlijk. Want toen was de spanning bij mij er al een beetje af. Van jongens, we hebben hem. Maar op een gegeven moment sta je even voor de ingang van Madame Tussauds. Nou, stoplicht op rood. Nou, die willen echt wel op groen kijken.
Nou, Dat meen ik echt. toen we dat voor de staples hadden, toen Pemper om had de andere gescheten. Dat weet ik wel. Ga er weg, man. Want de ierwisseling wordt speculeerd werd Gorbachev nog bedarren is. Om klokslag 12 uur de nachts is het dan Safir. In Friesland werden 2 diefstallen opgelost. Zo dook het wassen beeld van Gorbachev op in Elslo, gemeente Oosterwolde. Als nieuwjaarsstunt was het beeld vorige week uit Madame Tussauds meegenomen. Ja, en die deur ging los, jongen. Nou, Gejoel. geschreeuw. Maar er was NOS, hier was het toen niet met een cameraploeg? Volgens mij wel. Maar de stunt krijgt een stutje. De politie haalt het beeld op en bewaart het in de cel van het plaatselijke politiebureau. Hier, in het Friese dorp Oosterwolde, zit in het politiebureau al 2 weken iemand achter slot en grendel. En ik heb toestemming om de gevangene een bezoekje te brengen. Komt u maar mee. Hallo. Hoe is het? Geen antwoord. Stilte. Hij lijkt niet van plan te praten. Het was een erg rustige gevangene. We hebben in jaren niet zo rustig iemand in de cel gehad. Maar het Wasse Beeldmuseum is not amused en had een onklacht in het zinnen. Justitie bemoeit hen ermee. Maar al gauw vernemen de jongens van Vesuvius dat ze de zaak net al te heeg opnemen. We hebben nog bij de officier van justitie zitten. Maar die had ons, volgens zin van de ankers, had hij ons vaderlijk toesproken. Dus. Gorbachev kwam vanmiddag om 4:30 terug van zijn uitstapje naar Friesland. En al snel bleek daar dat de schade meevalt. Wat kleine krassen, meer niet. En dat kan heel snel gerepareerd worden. Daarna kan hij terug op zijn oude plek in het museum, tussen allemaal andere helden. Hoe is dat eigenlijk afgelopen met justitie? Goed. 2 jaar stuntverbod hadden we. Ja. Daarom zeggen we werden dus vaderlijk toesproken. Dat was ook wel best wel een slimme manier. Er waren alleen de 4 mensen die toen op die dag bij Madame Tussauds binnen zijn geweest. Betrokken waren. Die bij de rest er is bij betrokken waren. De rest van die jongens die filmen binnen de squad, dus die kon volgend jaar weer af. Je kon hem wel weer stunten. Ja, hebben ze ook gedaan. De oud-Ier-stunt met Gorbachev is later nooit meer evenaard. Ik toch Vesuvius net. Voor Jan Roelof en Aldert is het alweer 14 jaar lang. Maar de decemberdagen jouwt het waar toch altijd nog een speciaal gevoel. Het toeval is, en ik bedoel dat hebben we helemaal niet bedacht of weet ik veel wat. Gorbachev treedt af, bam. Binnen zoveel uren was je ook met Madame Tussauds weg. Puur toeval. Dat was puur toeval. Dat hebben we gewoon met had. En daar brachten we natuurlijk het nieuws ook extra met zich mee. Tuurlijk. Als december is denk ik, verdorie jongens. Steekt die adrenaline wel weer.